Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de Zijne Majesteit Groningen 3 ton cocaïne heeft onderschept. Dat is vandaag bekendgemaakt, maar het vond al plaats op 2 februari. Het stationsschip Zijne Majesteit Groningen was toen in haar eerste patrouilleweek in het Caribisch gebied. Er is een omvangrijke drugsvangst gedaan nadat er eerst een bootje op de radar werd gedetecteerd. Die is na een achtervolging verdwenen. Toen heeft de Groningen zich tactisch opgesteld en de volgende ochtend is de boot weer op de radar verschenen. Daarop volgde een achtervolging en er moest worden geschoten op de motoren van de drugsboot om hem tot stilstand te brengen. Er waren 5 smokkelaars aanwezig en samen met de drugs, bijna 3000 kilo, is dat overgedragen aan de Amerikaanse kustwacht. Sint Maarten is in het ongelijk gesteld in zaken de vliegvergunning ZR. Dat is gisteren bepaald door het gerecht in eerste aanleg van Sint Maarten. Die heeft een uitspraak gedaan in de zaak tussen de luchtvaartmaatschappij ZR en de minister van Toerisme, Economische Zaken, Verkeer en Telecommunicatie van Sint Maarten. Het gerecht oordeelt dat Sint Maarten extra voorwaarden heeft gesteld aan de vergunningen. En die extra voorwaarden zijn onrechtmatig en onnodig. Er werd dus niet coulant gehandeld ten opzichte van de luchtvaartmaatschappij, maar juist meer barrières opgeworpen door meer te vragen dan eigenlijk noodzakelijk was voor het verlenen van de vergunning. Dat is kort gezegd de uitspraak van de rechter. Het is niet duidelijk of de Sint Maartense regering in hoger beroep gaat. Katholieke pastoor gearresteerd. Dat is nieuws op de voorpagina van de Extra vandaag. Er is een pastoor gearresteerd gisteren op luchthaven Hato en het bisdom heeft dat gisteravond bevestigd, maar wilde toen nog geen details over de zaak bekendmaken. Duidelijk is wel dat het gaat om een strafrechtelijk onderzoek. En zolang het duurt, wordt er natuurlijk in de samenleving veel gesproken. Daarbij wordt vooral gewezen naar het feit dat pastoor Guillermo van Steenrijk al op 29 januari vertrokken is uit Curaçao voor een onbekende tijd. Zou hij niet langer werkzaam zijn als pastoor en zou hij zich richten op bidden, meditatie en reflectie. En in de samenleving wordt er nu vanuit gegaan dat deze pastoor is gearresteerd. Maar we wachten nog op de bevestiging van het bisdom. Sylvania levert extra verpleegbedden. De minister van Gezondheid, Milieu en Natuur, Javier Sylvania, heeft gisteren het eerste extra verpleegbed geleverd aan thuiszorg Bandabouw. In overleg met SVB had de minister onlangs ingestemd met de aanschaf van 65 extra verpleegbedden. Hiermee wil hij het tekort aan hulpmiddelen in de thuiszorg drastisch verminderen. Met de aanschaf van de 65 extra bedden wordt de wachtlijst in 1 keer fors gereduceerd. En er is meer nieuws van de minister Sylvania, die behalve minister van Financiën dus ook minister van Gezondheid, Milieu en Natuur is. Hij geeft namelijk aan dat de Raad van Ministers heeft ingestemd met een initiatief van Sylvania om 2 miljoen gulden extra beschikbaar te stellen voor de bouw van 40 units, waarbij verstandelijk gehandicapten onder begeleiding van de SGR-groep zelfstandig kunnen wonen. Er was al 5,6 miljoen gereserveerd hiervoor en daar komt dus nog 2 miljoen bij. En de SGR-groep heeft ook 300.000 gulden ontvangen van minister Sylvania voor de bouw van nieuwe faciliteiten voor klanten met een beperking. Het betreft een music hall op de locatie van de SGR-groep in Amersfoort en een patio bij een woning van Stichting Verriet. En op die manier draagt de minister bij aan een positieve ontwikkeling van mensen met een beperking. Openbare Werken lost probleem met riool op in Kaya Sers. Bewoners van de Sjersstraat waren erg blij dat Openbare Werken naar het had geluisterd. Zoals bekend heeft de Extra eerder aandacht besteed aan de problemen met rioleerwater. Dat rioolwater bleef staan in de straat en stroomde niet weg. Zeer onhygiënische situatie, aangezien er veel insecten in het water zaten en het ook een nogal onaangename geur verspreidde. Gisteren gingen Openbare Werken en een aannemer ter plaatse de riolering schoonmaken. Ze onderzochten het probleem. Er zat een grote hoeveelheid papier en afval in de riolering. Dat is weggehaald en nu kan het water weer goed doorstromen. Buurtbewoners nemen heft in eigen handen. Dat gaat over Montaña, want die buurtbewoners bellen weer
al lange tijd naar dezelfde openbare werken, omdat er een groot aantal gaten in de weg op de Willem J. Kratsweg, de Kaya Willem J. Krats. En dat moet opgelost worden. Omdat er van de overheid niks komt, hebben enkele buurtbewoners de handen ineengeslagen en het initiatief genomen om beton te maken en de gaten zelf op te vullen. Op die manier is er dus geen sprake meer van gaten in de weg. Maar of het een duurzame oplossing is, dat moet natuurlijk nog worden bekeken. Het probleem van de gaten in het wegdek is groot op Curaçao, zoals u weet. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Curaçao met het weer, want wie net zoals ik en vele anderen elke dag de meteorologische dienst volgt en we kijken wat voor waarschuwingen er zijn, die is opgevallen dat er enorm veel waarschuwingen voor code geel ruwe zee aan de noordkant is geweest. De Extra meldt vandaag dat in de afgelopen periode het al 12 keer is gebeurd dat er een waarschuwing is afgegeven voor mensen met kleine boten om niet zomaar het water op te gaan. Zwemmers moeten natuurlijk uitkijken, mensen die restauranthouders, horecagelegenheden die daar aan de kust zitten moeten ook oppassen, want de zee is heel erg ruw en dat is nog niet afgelopen. Dan is er veel aandacht voor de Caribische gulden. Die wordt natuurlijk eind maart gepresenteerd en wie de hele uitleg in het Engels goed wil volgen, die kan naar een YouTube pagina gaan. U ziet het hier op de achtergrond van de Centrale Bank voor Curaçao en Sint Maarten. Vanuit Sint Maarten hebben ze een lange video geplaatst op YouTube. Interessant om te zien om alle details van het geld te bekijken. En ook op de officiële pagina van Facebook van de Centrale Bank is er een livestream van de introductie van het nieuwe geld. Vandaag is die in het Papiaments, morgen in het Nederlands en daarna in het Spaans op 20 februari. Iedereen is natuurlijk uitgenodigd om dat te volgen. En dan gaan we nog naar een unieke cruise. Correnden biedt de mogelijkheid om met een cruise van Nederland, IJmuiden, naar Curaçao te gaan. Voor veel mensen een droom, maar dat is niet makkelijk, want er zijn eigenlijk nooit cruises van Nederland naar Curaçao. Duurt 20 dagen en behalve IJmuiden en Curaçao zie je op de reis ook nog Duinkerken, Lissabon, de Azoren, Antigua, Dominica, St. Lucia en Barbados. Het wordt gedaan met de voormalige schip Maasdam. Die heet nu de Renaissance en het is van de Britse rederij Ambassador Cruise Line. En daarna gaat die cruise natuurlijk hier voor 2-3 maanden in de omgeving. En uiteindelijk kun je ook weer mee terug naar Nederland met die cruise voor wie het wil. Dat is in het voorjaar van 2026. Voor meer informatie kunt u naar de pagina gaan van Correndon. En dan sluiten we af met nieuws uit de Dominicaanse Republiek. Niet alleen Donald Trump praat over een grensmuur, in zijn geval met Mexico, maar ook de Dominicaanse Republiek breidt de grensmuur met Haiti uit met 12 kilometer. Daardoor zal deze in totaal 176 kilometer lang worden.
om een beeld te krijgen. Dat is de helft van de grens tussen de Dominicaanse Republiek en Haiti. De helft staat dus een muur en dat wordt gedaan volgens president Luis Abinader om de veehouders in de grensregio Djababong in het noorden van het land te beschermen. Er wordt namelijk veel vee, motoren en voertuigen gestolen en door het bouwen van een muur kan de Dominicaanse Republiek zich beschermen tegen illegale immigratie, geweld en smokkel uit Haiti. We houden het voor u in de gaten, zoals we al het nieuws hier in de omgeving voor u in de gaten houden. En dat doen we met veel plezier. We zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.